De wereld is nog niet rijp voor de ideeën van Berend Willem Hietbrink, beter bekend als de professor. In het dagelijks leven handelaar in mijn en dijn, dichter en zwerver. Regen, zoals we alle regen van de regen. Over duizenden jaren komen we elkaar weer tegen. Het leven, het huiver, het stormt en het trint, het zevende zuiver, het vormt en het kind. Het mitter, het donder, het blond en het been, het gietert het wonder, het grond en het been. Het klater, het natter, het taas en het thuis, het water, het zatter, het maas en het thuis. Het mieter, het modder, het weld en het woest, het gliedert het kloos, het weld en het woest. Het winkel, het kranker, het kunk en het stok. En je bent dichter en je maakt ook collages. Daar ja. Zie ik een paar uitspraken die kenmerkend zijn voor meneer Hietbrink. Ja. Noem er eens een paar. Een geluk dat de wereld rond is, anders zou alle ellende in één hoek terechtkomen. Die vind ik ook wel opmerkelijk. Eerlijkheid duurt mij te lang. Ja, eerlijkheid duurt mij te lang en daarom eigen ik mij heel veel zelf toe. Ik weet dat mijn werk niet verkocht zal worden. Ik voel me een beetje gelijk met Van Gogh. Die heeft ook niks verkocht, hoeft ook niet. Maar eens zal de tijd komen dat het wel verkocht wordt. Maar daar zal ik niet van profiteren. Daarom neem ik alvast een voorschot op wat na mijn dood geplunderd wordt. Op die manier. Dat is een aardige rechtvaardiging voor iemand die zo af en toe steelt, hè? Ja, maar ik steel wel van de allerrijkste. En ik verdeel nog wat ik over heb onder de armen ook nog. Oh, je steelt alleen maar van hele rijken? Hele rijken. Een soort, ze noemen me wel eens een soort Robin Hood. Of een François Villon, dat zijn maar voorgangers van mij. Maar je bent toch niet zo slim als dief van rijke mensen, dat je uit handen van justitie bent gebleven? Oh, dat hoeft ook niet, want nee. Ik speel open kaart en ik zit graag in de gevangenis, want aan de gevangenis heb ik heel mijn oeuvre te danken. Alles bij elkaar heb ik nou in periodes van 6 maanden, ik ben al 48, zo'n 3 jaar in alles samen in de gevangenis gezeten. Ik heb ongeveer 4000 pagina's geschreven en een stuk of 200 boeken zelf gelezen, allemaal aangaande de oudste staat ter wereld. Het Nederlands. Juist. Op een goede dag zal het gebeuren dat dus er een museum komt dat het Nederlands de oudste taal ter wereld is. Want over 25 jaar zullen ze toch in elke universiteit van de wereld Nederlands moeten leren voordat ze hun eigen taal begrijpen. De Fransen kunnen hun eigen taal en de Russen kunnen hun eigen taal en de Chinezen kunnen hun eigen taal niet begrijpen voordat ze Nederdietse dialecten leren. Zijn wij nog van Dietse bloed? Wilhelmus naast de uwe ben ik van Dietse bloed. En Diets was de oudste taal ter wereld. En alleen de Dietsheren, de teachers, ja, de Nederlanditsheren, wat nu is verbasterd tot Nederlandici, ja, die mochten de talen leren. En er is geen enkel Nederlandici die dus de grondkennis heeft die ik bezit en die Simon Stevin kende en die enkele andere voorgangers. Al die boeken hebben ze niet kunnen begrijpen en als niet van toepassing terzijde geschoven. En al die boeken heb ik. En van al die boeken maak ik 1 boek. Het Nederdiets is een plons in het water. En die plons is het Nederdiets zuiverheid, de steen zelf. Maar om die plons ontstaan ringen. De eerste ring is kiesheer, de gekozen heer. Democratische weg. Kiesheer, keizer is de tweede ring. Caesar is de derde ring. Tsaar is de vierde ring, dat is al Russisch. En Shah, dat is Arabisch, die hebben kennen alleen nog maar keelklanken. Een andere, ik stuur jou mee met de kinderen. Jij bent de meestuur. Meestuur is mijn zuiver beeldwoord. Meestuur, meester. Maître, meh. Zie je? Hoe verder jij van ons taalgebied, hoe slechter de woorden worden uitgesproken. Ik geef 1 goed schoolvoorbeeld. Ik heb een kar en die kar bouw ik een huisje voor. Omdat die kar verrot of wegraakt. En in de Nederlandse taal krijg je dan een koppelwoord. Kar, huisje, kar, huisje. Garage, garage, garage. Dus op die manier verbastert eigenlijk alles. Schud ik, schud ik, schud ik, schud ik, schud ik, shake, shake. Kijk naar mijn mond. Koningin, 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 queen, queen, queen.
Dus Engelsen spreken eigenlijk slecht Nederlands. Ja, want Southampton is Southheimtown. En town is te woon, ons met te woon. De W spreken ze niet meer uit, staat er wel. En zo pak je die hele Engelse taal aan. Dus Fransen spreken ook slecht Nederlands? Fransen spreken ook heel slecht Nederlands. En dat noemen wij Frans? En dat noemen wij Frans, ja. En het Nederdiets was de zuivere taal. En dan krijg je Jiddiets, is Jodiets. Dan krijg je Swidditsch, Switserditsch. De Zwitsers die spreken zo slecht Diets, dat het heet Zwetsers. De Zwitsers betekent de Zwetsers. Die zeggen bijvoorbeeld, opperakkeren zeggen ze upperakkeri, upperakkeri. Zo, die spreken heel, die gaan naar Italiaans toe. Op die manier. Opperakkeri? Opperakkeri, op de bovenste akker, opperakker. Is een plaatsnaam, zal ik maar zeggen. Of Basel is poshalte, poshalte. Of Zürich is zo rijk en dat is het nog. Het hele bankwezen floreert daar. Of Luzern is luzorijn, lucht zo rein. Ga er maar naartoe. Puur kuuroord, schitterend allemaal. Applaus voor onszelf. Achter de coulissen blinkt de waarheid in het stof. Stemmen draaien met de wind. Toneel herhalingen bekijken in de zuivere spiegels van het leven. 616 mensen in de zaal. Eén adem, één oor. Daarna weer in het gevecht om ons bestaan. Ieder voor zich in de hoofdrol. Wij applaudisseren voor onszelf. Applaus voor onszelf. Je moet kunnen associëren. Een lantaarn is nou een lantaarn, maar vroeger zat in de lantaarn een lonteren. En die lonteren, die stak je aan. Lonteren, lonteren. Ja? Vuur in huis, vuur in huis, vuur in huis, fornuis, fornuis. Op die manier spreek je het uit. Ellebogen, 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 alle buigen. Zie je? Vingers moet je associëren met vangers. Ja? Op die manier. Elk woord kun je herleiden van top tot teen in het Nederdiets. En geen enkel ander taal ter wereld kan dat. Alleen het Nederdiets. En als de Grieken hun eigen taal willen verklaren, moeten ze eerst Nederlands leren. Want Acropolis betekent oude kroonpaleis. Athene betekent oude stenen. Die liggen er nog. Ja? En Griekenland betekent Kriekenland, Kruikenland, Kruikenland, waar de kruiken vandaan komen. Dat betekent Griekenland. Maar als Nederlands de oertaal is, dan zou je met Nederlands over de hele wereld terecht kunnen. Dat kan ik dus ook. Dat kun je. Ik heb als een soort Klebnikov, dus een Rus, een voorganger van mij in taalkunde, gezworven over de hele wereld en geluisterd naar dialecten. En dialecten betekent die al lijkt één. Die al die lijkt. Die al lijkt één. En die dialecten liggen als een hele grote sprei over de wereld. En daar weet alleen ik diaten in te vinden. En al die boeken die ik heb van vroeger, die gaan ook over de dialecten. Maar dan kun je met Nederlands dialect in China terecht. Ja, je kunt met het Diets in China terecht. Ik heb nou geen voorbeeld bij de hand, maar ik heb steekproeven genomen. En daar heb ik geen probleem mee. Maar als dit waar is, dan moet je een leerstoel krijgen aan elke universiteit van de wereld. Ambieer ik niet, omdat ik niet naast die stomme sufkoppen wens te zitten die het niet in de gaten hebben. Maar dan maak ik me al elke dag alleen maar kwaad. Je wil geen professor zijn? Nee, ik wil geen professor zijn. Als ik zeg kotje is in het Spaans ons woord auto, is gewoon stil blijven staan, want kotje betekent ons woord koetje. Of machina, in het Italiaans is gewoon machina. En een machine, duw je iets in, maak ene na. Maak ene na, machina, machina. Ja, maak alles na. Eén duw je erin en de rest komt eruit. Dat is heel eenvoudig. Pak nou het internationale woord, het meest internationale woord, sigaret. Dat doe je, Plato zegt, de woorden zijn ontstaan door wat je ermee doet. Sigaret steek je op, sigaret. Zuig eruit. Ja. Of een travestiet. Die heeft gewoon travestieten. En een nicht, dat is niet echt. Ja? En een flikker, dat is een aflikker. En pak, jullie zijn aan het filmen, hè, hier. Film is wat je precies voor doet voor de filmpje. Voor de filmpje. Kan je me verstaan? Voor de film? Je kunt geen even verstaan, hè. Voor de felle lampen. Voor de filmp. Hij moet voor de felle lampen. Filmp. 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 Film. Dus alles is verbasterd. Ook de woorden die gisteren zijn uitgevonden. Motoren is moet horen. En zonder moet horen lopen daar geen motoren. Op die manier verklaar je taal.
Ik, duizenddenker, graaf diep in het onmenselijk van mijn gedachtengang. Ik, duizenddenker, graaf diep in het onmenselijke van mijn gedachtengang. Het is als een kluwe. En ik ben de enige die ook moeite heeft gedaan om die hele kluwe, ja, in mijn gevangenschap helemaal, al die woorden terug te pielen. Alsjeblieft. Dit zijn allemaal woordjes op fiches met de hand geschreven. Trek er maar blind een woord uit en dan zie je. Vitamine, voed de mijne. Zie je dat? Geen Latijn zelfs, maar Grieks. Ja? Alsjeblieft, vitaal, vet al, voed al. Het is allemaal Nederlands. Trek er, haal er maar eentje uit. Alsjeblieft, trek er een uit. Het zijn tienduizenden woorden en uit alle talen die ik verklaar. Op alfabet. Peterselie. Peterselie, boter, ja. Peterselie is beter sla. Beter slauw. Betere sla. Betere sla. Ja, op die manier moet je dus die woorden verklaren. En hier binnenin zullen we aantreffen. Moet ik even openmaken. Die is goed. Die laten we erin. Laat dat er maar in zitten. Kijk, moeten we even weer opzetten. Wacht even. Even weer opzetten. Want het wordt geen lachfilm hoor, jongens. Wacht maar even. Je hele kunstwerk is... Ja, maar dat komt omdat het transportabel moet zijn, hè. Het moet transportabel zijn. Kijk. Kijk, hierin is het fundamenteel dialectisch spraakstelsel 360 graden. In rijen van alle klanken die wij kunnen maken. Elke keelklank die de mens vermag te maken, staat hierin. Niet één meer en niet één minder. Maar waarom zeg je 360 graden? Wat heeft dat ermee te maken? 360 graden heeft met de omtrek van de aarde te maken en met de dierenriem. En 360 graden heeft met alles te maken, ruimtelijke sfeer. En ook met de diepste wetenschap van het hele kosmisch gebeuren, dat alles elkaar in stand houdt. Alles houdt elkaar in stand. Op aarde wordt dus Nederlands gesproken. Hè? Nederlands is de wereldtaal, zeg jij. Maar zijn er nog andere planeten waar Nederlands wordt gesproken? Ja, er zijn nog twee planeten in ons eigen zonnestelsel waar mensen leven. Zelfde mensen als wij, maar van een hogere beschaving die verder zijn. En de verrassing is, die planeten die draaien mee aan de andere kant van ons zonnestelsel, van onze eigen zon. Maar we kunnen ze niet zien omdat ze met dezelfde snelheid als de aarde omcirkelen. Dus wij kunnen die nooit zien, die twee planeten. Wat belangrijk is, spreken ze daar Nederlands? Daar spreken ze absoluut Nederlands. Want alles is een kosmisch gebeuren. Daar spreken ze Nederlands, ja. Ik kom nergens tussen. Ik kom er niet tussen in de kranten. Daarom schrijf ik zelf. Ik schrijf alles van me af. Als ik een ingezonden brief stuur, wordt helemaal niet geplaatst. Bijvoorbeeld omdat hij voor fouten zit. Want ik beheers de Nederlandse schrijftaal niet. U moet weten dat ik de lagere school nog niet eens heb afgemaakt. Nee? Nee. Hoeveel klassen? 5 klassen en die heb ik allemaal dubbel gemaakt. En toen zat ik in de 5e klas als de grootste lummel. Maar desalniettemin heb ik een hele leuke jeugd gehad, hoor. Ik zou het zo over willen doen. Ja. En nu? Ben je nu gelukkig? Nee, omdat ik dus niet geaccepteerd word. Denk je dat Nederlands opnieuw de wereldtaal zal worden? Ja, absoluut. Maar het zal veel pijn en moeite kosten, omdat men is niet gebaat met veranderen. Eigenlijk ben je een miskend genie op dit moment. Ja en nee. Ik ben dus mijn roeping misgelopen. Ik ben in kloosters opgevoed. Ja. En ik moet op mijn beurt wachten. Ik voel dat. Genie betekent ken u. Instinct, wat in us denkt, wat in us denkt. Voel jezelf, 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 voel jezelf.